Dames en heren, hartelijk applaus voor deze Oké, twee. dan. Ria en Oom Hans. Waar is Natuurlijk. Sandra? Sandra toch? Ja, er is plek. Ik ga plek voor je maken. Je hoeft niet te zingen, je hoeft niet te zingen. No span, no span, no span, no span. Je hoeft niet te zingen. Hey, Oom Hans, je mag een wens doen, want je zit tussen twee dames. Wat is je wens? Ik heb geen wens nou. Ik zal maar niet zeggen wat hij denkt. Ik zal niet zeggen wat hij denkt, maar hij denkt wat ik zeg. Toch Oom? Wacht, ik ga het zeggen nu. Oké, hey, luister. Dames en heren. Als ik zeg nossa, dan weet je wat je moet doen. Ah, no, sorry. Ja. Je kan niet. No. Mo, sorry, ik ga het je leren. Oké. Arki. Dit kijk. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. No. Hey, weet je waarover dit lied gaat? Huh? Wacht. Doe even je vinger in je oren. Ik hoef niks meer uit te leggen. Nee. Jullie weten het al. Ja? Dit is, je weet toch? Pego, weet je? Pego. Oké, Arki. Ja. Dames en heren, ze zegt ze kan het niet. Ze weet niet wat pego is. Volgens mij groeit je neus. Oké, maakt niet uit. Oké, volg weer hè. Volg. Wacht. Daar gaat hij. Volg hè. Ria, volg. Oké. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Heb je hem? Dames en heren, ze weten weer wat dit is hoor. Oké, je volgt. Oké, nog een keer. Hey, Sandra ook volgen hè. Wacht, anders kom ik zo bij je. En Oom Hans ook hè. Amai se kibri. Oké, kom. Ria weet het al. Nog een keer. Oké. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Oké? Sandra weet wat het is. Nou, Oom Hans nog. Ministie Oom Hans. Hiep. Hans. Oké. Oom Hans, kom weer. Oké? Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te... Om. What is that? Tante, waar is Tante? Tante, hij weet niet wat het is er. Tante zit in de auto. Tante Kibri. No, Oom Hans. Nou, je hebt het zelf gezegd, het was niet goed. Eerlijk. Oké, volg om. Kijk goed. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Weet je wat? Amanis, ik weet niet hoor, maar hij is niet meer te kneden, is hij toch? Want die twee anderen zijn nog een beetje te kneden, je weet toch? Maar om inoma kneden maar moro. Oké? Dan gaan we, met z'n allen. Ja? En volg, if we nog volg, dan komen jullie naar voren. Dan ga ik naar achteren. Oké, komt-ie! Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Come on! Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Dames en heren, hartelijk applaus voor Ria, Oom Hans en Sandra. Sabado na balada, a galera começou a dançar e passou uma menina mais linda. Tomei coragem e comecei
falar. Chama! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Ai, boy. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hands in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. I'll be lodging on my couch, just chilling in my snuggie. Click to empty feet so they can teach me how to dougie. Sit my castle, I'm the freaking man. Yeah, yes, I said it, I said it, said it 'cause I can. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Ai, shoo, shoo, shoo. Ai, boy. Oké, is het warm of ligt het aan mij? And if I say yes, and you say no, and if I want you guess where you want to go, and if I say yes, and you say no, and if I want to guess where you want to go, Nuale kasuke kasuke, Nuale kasuke apostokale, Nuale kasuke kasuke, Nuale kasuke apostokale. Chérie, j'ai envie de toi, chérie, fais des mains de toi, chérie, j'ai mon qu'à danser, chérie, fais-moi rigoler, chérie, j'ai envie de toi, chérie, fais des mains de toi, chérie, j'ai mon qu'à danser, chérie, fais-moi rigoler. Nous allons casser, casser, nous allons casser à Pascal, nous allons casser, casser, nous allons casser à Pascal. And if I say yes, and you say no, and if I want you guess where we want to go, and if I say yes, and you say no, and if I want you guess where we want to go. Come on! Are you ready? Is it your countdown speaker? 1, 2, call me the one. 1, 2, call me the number 1. 2, call me the number 1, 2, call me the number 1, 2, say for the love. 1, 2, say for the love. If I need a little, we love her. You keep a little, we love her. Chérie, j'ai ma vie de toi. Chérie, fais des mains de toi. Chérie, j'ai mon qu'à danser. Chérie, fais-moi rigoler. Chérie, j'ai ma vie de toi. Chérie, fais des mains de toi. Chérie, j'ai mon qu'à danser. Chérie, fais-moi rigoler. Hi, boy. And I know now I need it, girl. And I really love you so. And I know now I need it, girl. And I really love you so. And if I say yes, and you say no, and if I want you guess where you want to go, and if I say yes, and you say no, and if I want you guess where you want to go. Hi dames en heren, Even een nieuwe samenstelling voorstellen. het is bijna tijd en we willen natuurlijk even de band aan u voorstellen. We hebben het helemaal in het begin hebben we nog niet gedaan. Dus bij deze willen we een nieuwe samenstelling aan u voorstellen. Mag ik beginnen? Met Rendel. Rendel. Dames en heren, Rendel, een warm applaus.
Hij is heel bescheiden. Hij heeft zijn pasfoto op zijn shirt, hè? Ai. Oh nee. Ja, dan gaan we verder. Hey. Dames, we hebben een gitaar. Rick, give me boy. Oké. Hij is ook bescheiden en heel vrijgezellig. Als je weet wat ik bedoel, dames. Laat maar door. Ja, Hij is in de kerststemming. Het is bijna kerst. Hij is nu al in de kerststemming. Ai boy, je komt niet onderuit, Dio. Dio. We hebben achter de drum, dames en heren. Dio! Ai, hij is heel bescheiden, je hoort het. We zijn een bescheiden band. We hebben achter de bas onze eigen bas, ja. Bas. Glenn, give it to me. Zie je? Hij is ook bescheiden. Nou ja, dat was Glenn. En we hebben ook Clarence achter de keyboard, dames en heren. Clarence! Dames, hebben jullie het gehoord? Hij heeft goede vingers. Hij heeft snelle vingers. Hi boy. Hey boy, en wie is onze zanger? Arie nog natuurlijk. Marlon, onze gangmaker. Hartelijk applaus voor Marlon. Dankjewel. En dames en heren, we hebben ook nog een andere zanger natuurlijk. Waar? Mijn ondersteuning. Oh. Ja, hey. Look at you. Dat is Arifin, dames en heren. Ja man. Hip, hip, hip. Ciao, man. Hi boy. En natuurlijk, wat is